dit moment wordt de oude melkfabriek, de hoop, wordt afgebroken. En dat is voor ons een mijlpaal na jarenlang praten met de eigenaar en nu de eigenaar, de gemeente. Hij wordt afgebroken en er komen nieuwe appartementen, woonappartementen voor in de plaats. Dat heeft een grote betekenis, want de fabriek is al vanaf 1910 zo'n beetje het centrum van Oudega, op het prachtigste plek van Oudega aan de haven. Een heel mooi gebouw, later een multifunctioneel gebouw. Er is heel veel gebeurd en een stuk geschiedenis haal je nu wel weg. Ja, we zijn als dorpsbelang er natuurlijk enorm bij betrokken geweest. Het is belangrijk voor het voortbestaan van het dorp dat er vernieuwingen komen, dat de haven wordt uitgebreid, dat er appartementen komen, zodat er mensen bij kunnen komen. Het maakt het dorp weer vitaal en dat is natuurlijk van onschatbare waarde ook voor de toekomst. We hebben er heel veel mee te maken gehad doordat mijn vader melkrijder was en veehouder en zodoende kwam ik heel vaak hier. De oude gasten noemden het altijd de rotte kies van Oudega, dat een raar woord, maar het zag er niet meer uit doordat het geen zuivelfabriek meer was en doordat het geen multifunctioneel centrum was. Maar ik hoop voor de toekomst dat dit gerealiseerd wordt en er wordt Oudega rijker van. Want Oudega is een levend dorp waar je u kunt tegenzeggen. Ik denk dat dat voor Oudega een heel groot goed is. Het is heel fijn dat toen de gemeente het Miesker gekocht heeft, dat het toen echt een beetje in versnelling kwam. Dat er dus ontwikkeling mogelijk was. En het is ook heel fijn om mee te kunnen maken, ook als het dorp, dat je dus helemaal meegenomen wordt in de ontwikkeling van dit gebied. Op zich doet het een beetje pijn, maar het is ook wel goed, want dan kan er ook weer wat nieuws komen. Nou, ik heb er het volste vertrouwen in dat het een prachtig woon-werkcomplex wordt met uitzicht op het dorpsplein aan het water en dat het voor Oudega weer een gemeenschappelijke functie ook krijgt, dit gebied.